Vanuit Frensjer stapte Lume Hogerhuis 50 jaar verlien alle manjes op het trein naar Rotterdam. De PTT, hier dreeuwend verlet van Meesken, Hogerhuis die in Rotterdam een opleiding en bezwaargeletter Dirk de Post, liek als een soort Friezen. Ik op 8 januari 1962 stapten hij en Simaat op de trein. Bij Harmelen giet het mis. Je kunt nog zien dat dat deel nog op de rail staat. Het is diezigwaar en de machinist zucht het stopteken net. Die trein die begon ontiegelijk hard te remmen. En dat voelde je dus ook dat je dus uit de bank dus eigenlijk naar voren begon te komen. Op het moment dat wij dus naar rechts, naar voren keken, ja, dan zag je dus één grote bult verwrongen staal van 2 treinen die bovenop elkaar geklapt waren. En toen drong ook het besef dat je van, ja, dit is een ramp wat hier gebeurd is. Op het eerste moment was er een totale stilte. Na de stilte komt het geraas. Gekerm en geschreeuw van mensen die het allemaal gewond waren of onder een stoel in verwrongen staal zaten en geen kant meer uitkomen, maar nog wel in leven waren natuurlijk. En een heel groot deel van de mensen die dus naar mijn gevoel eigenlijk allemaal in paniek de weilanden indraaf binnen en allemaal weggaan binnen. En eigenlijk een hele hoop mensen die het hulp nodig hadden, ja, eigenlijk maar liggen lieten. Wij zijn dus nog in wagons geweest, waar mensen dus vastzaten en niet meer los konden. Maar goed, toch nog wel eens wat in gesprek met die mensen en proberen van, nou, hou vol of er komt hulp. Dus ja, toch wat moed inpraten. Maar goed, ja, er waren ook een hele hoop mensen die zal niet meer leven. Heute mem wacht je oren op Nijs van haar zoon. Maar bij Harmelen is er één telefoon, maar voor zelfs een grutte riege meesken ervoor. Hogerhuis en Simaat gaan maar de bus en trein verder en bel je vanuit het internaat dat alles goed is. Hogerhuis had zijn winterjas nog aanstien onder verwoenen die het boet in de kjeld luidt. Er vond 93 deerden en 50 randjes zwier verwoenen. Zijn jas had de letter voor omkregen, maar een brief en een pakje sigaretten als dank. Letter krijgt er ik een bedankbrief van de Nederlandse spoorwegen. Moen werd 50 jaar na de treinramp een monument onthuld door Pieter van Vollenhoven. Hogerhuis had geen uitnodiging gekregen. Ja, dat is dus dan jammer, maar goed, ik kan me voorstellen dat ze dus, de mensen die in die organisatie zitten, dat die alle namen dus ook niet weten van mensen die daar ooit bij betrokken geweest binnen. Maar het had wel mooi geweest dat je daar dus toch een uitnodiging voor gekregen had. Ik denk voor een hele hoop mensen, en met name mensen die daar dus bij omkomen binnen en de nabestaanden daarvan, ik denk dat het voor die mensen dus ontzettend belangrijk is dat er een plak is.